Op het provinciehuis in Ljouwert wappert het de Grenslander vlaggen. Het is een actie omdat Friesland hem solidair verklaart met de strijd van Grenland in gaswinning. Joet is er in de Tweede Kamer een debat over maatregelen om skeer terug de winning in te gaan. Troch een uitslaande brand is een wenning onder de wiel gestritten in Ljouwert al rond de nacht zwiers concert rekken. Het vuur bruts 11:15 uit. Op de boppenverdieping stie een slipkamer in de brand. Het huis is voor eerst net bewember. Ook in Friesland wie er juist een soort vlecht op een kooi voor de erotische film 50 Shades of Grey. De voorpremières wie een oeral verslijn uitverkocht, ook in Friesland. In de bioscoop van Drachten Bigelieks, alle zaalzalen van de bioscoop wie uitverkocht, haast 800 vrouwen zeggen de film. Op het treinstation in Ljouwert stiet een piano. Het muziekinstrument is van de morgen in de stationshal Delzet en elk mooi erop spelen. Jeder stiet de piano een tal mannen in de stationshal in Grains. Daar blikken dat reizigers spontaan begonnen te spelen en orenpassagiers blund steen om te harken. Joen en vannacht kleddert het zuid-uitentrog op en de temperatuur lijkt correct boven het vriespunt. Morgen schijnt te zinnen en dan wordt het 6 of 7 graden. Er stiet een matige en vrij krachtige wind uit het zuiden en zuidoosten. Nacht zakt de temperatuur naar 3 of 4 graden.